is rijdag, dus aanstaande zaterdag. En hoe zit het precies met de organisatie daarvan? De organisatie staat helemaal op poten. We zijn nu bezig met de laatste puntje op de i zetten. Het belooft weer een hele mooie dag te worden. Het thema wat we hebben is als de vloot thuis is. En dat houdt eigenlijk in, op vrijdagmiddag kwam die vloot thuis lopen. De haven in lopen. En op zaterdagmorgen ook nog, wie de laatste vis op de afslag. Wiegeveld. En daar was het allerhande klusjes aan boord. Dus een tering, net repareren, botten schoonmaken. Want die wier ook smerig natuurlijk. Ja. En de zeilen, en noem maar op. Alles wat er omheen gekeken. Dan was het eigenlijk het werk klaar. Wie er nog wel eens links en rechts een borreltje aan boord gedronken. Ja. En een sterk verhaaltje verteld. En dan ging men een hapje eten en een tukje doen. En dan was het smiddags liepen ze weer in de nette pak. Ja. Te flaneren langs de haven in. Ja, dan wie er ook weer het nodige en sterke verhaal natuurlijk rondverdeeld. Ja, ja, ja. Zaterdag de visserijdag. Wie organiseert dat? Dat organiseert de Bruine Vloot. Die organiseert het. En in samenwerking met alle botereigenaren, hier Merkel Veendam van de Scheepswerf, en enkele grote sponsors die we hebben, waaronder Koolwijn Haringenleggerij en Ruven Wouter Vergeuten en de bakkerie. En sorry voor degene, en de mandenmaker ook een hele grote, en de particuliere mensen eromheen. Ja, ja. En wie zijn de particuliere mensen? Zijn het de voorbijgangers die misschien wat kunnen doneren? De voorbijgangers zouden eventueel wel kunnen doneren, want we zijn met jaar iets gekort in onze subsidie. En dat, het moet uit de lengte of uit de breedte komen. Dus we hebben hier en daar bussen neergesteld waar iedereen een vrijwillige donatie in kan werpen voor de dag, om deze dag toch gestaan te houden. Ja. Wat is het ideaal voor jullie? Een haven vol botters? Het ideaal voor ons is een haven vol botters. En ook om de vloot in de haven te houden. Dus de vloot is thuis, maar laten we ook de vloot in de haven houden. En dan kun je niet alleen een stelletje enthousiaste bottereigenaren, of noem maar op. Maar dat zullen we toch met iedereen, met z'n allen moeten doen. Dan zullen we met elkaar moeten meewerken. De middenstand, maar ook de burgerbevolking. Met z'n allen. Met z'n allen kunnen we het mooie plaatje bewaren. Hier van Spakenburg, voor ons nageslacht. Ja, want botterhout kost veel geld. Dat heb ik gezien met hier op de werf. Ja. Waar Erik en Jeroen en zo mee bezig zijn. Ja. Dat hebben we dus nodig. Dat hebben we nodig. Ik zeg altijd tegen de mensen ook, ga maar gerust uit van tussen de 10 tot 15.000 euro per jaar. En het ene jaar zal misschien maar 5.000 wezen. Maar het jaar erop heb je groot onderhoud nodig. En dan kan het wel eens 20.000 euro wezen, of meer. Ja. Hoe is de samenwerking met VVV Bunschoten op die dag? Wij werken eigenlijk niet samen met VVV Bunschoten eigenlijk. Dit komt helemaal puur uit de Bruine Vloot zelf vandaan. En wie heeft de leiding dan, zo'n dag? De leiding heeft de dag het bestuur van de Bruine Vloot. Ja. Wij zijn er eigenlijk al dik een half jaar tot 7 maanden zijn we er al mee bezig. Met contacten leggen naar onze gemeente toe. Daar krijgen we gelukkig ook alle medewerking voor met dranghekken en noem maar op. En met vergunningen. En zo proberen we zo'n dag te maken voor elkaar. En het mooiste vind ik zelf, ik zie al meer mensen in klederdracht weer lopen. Die zeggen, Henk, dit is de mooiste dag voor ons in het jaar. Kleine kindertjes tot oude mensen lopen weer in klederdracht. Ja, en, het is mooier bijna dan de Spakenburgse dagen, de visserijdag. Ja, de Spakenburgse dagen is eigenlijk meer commercieel opgezet. En de visserijdag is eigenlijk puur opgezet non-commercieel. Kijk, er staan nog maar enkele kraan waar het verkocht wordt, maar dat is dan voor de plaatselijke vrijwilligers, ja. Dus kerken met zending, maar die verkopen allemaal eigenlijk gerelateerd klederdracht. Want we hebben ook wel eens aanbiedingen om leren jasje te verkopen, een telefoonhoesje. Nou, daar zitten wij niet op te wachten. Nee. Dit is de dag puur voor de Spakenburgers en voor de mensen in de omtrek die het allemaal leuk vinden. Maar we gaan niet commercieel worden. We blijven zoals we zijn. En we, dat zijn allemaal enthousiaste vrijwilligers. Dat zijn allemaal de vrijwilligers en de mannen die de botters hier hebben in de haven liggen en de bottenvloot bezitten. Wat zijn er voor activiteiten die dag, Henk? De activiteiten, we beginnen 's morgens vroeg om 10 uur met de opening. De opening wordt gedaan door de burgemeester. En dan hebben we ook nog de Bojak Wisselbokaal. Dat is een miniatuurbotter, gebouwd door Weile Steven Hopman. Oh ja, ja. En die wordt dan beschikking gesteld aan een vrijwilliger of aan een bedrijf. Die dat jaar krijg je dan die wisselprijs. Dan hebben we botter op de helling trekken. Er is visbakker omheen. Tafereeltjes worden daarna gespeeld op de kant. En dan zijn er daar nog omheen, rondomheen ook de shantykoren. En ik hoorde dat, ik heb begrepen in de wandelgangen dat er nog een koortje gaat optreden, ook nog in de visserslaag. Koortje de Hoop.
Kootje Doop, ja, heb ik al gehoord. Ja. En dan hebben we ook nog een prijsvraag in de Visserijkrant. En daar wordt om gevraagd op de poster van de Visserijdag wie daar allemaal op staan en wie de meeste mensen goed heeft. Daar wordt een vitaliëmand ter beschikking gesteld door de bakkerij Ruwewoud de Vergeute. Ja. En er zijn twee mensen die daar een prijs, die prijs kunnen winnen. Ah, nee. En dan hebben we een afsluiting om 4 uur komt het visserkoor met de B168 vaart de haven binnen. En om 5 uur is de visserij daar aan het lopen.